wil gewoon dat mensen meer weten gewoon wat is endometriose. Ik had laatst een afspraak met een vrouw, 24. En die zei ook, endometriose, wat is dat? Die had er nog nooit van gehoord. Nou, als het bij 1 op de 10 mensen met een baarmoeder voorkomt, dan denk ik, nee, we moeten hier gewoon meer over praten. Waarom praten we hier over? Ik ben Bethany en ik ben kunstenaar en moeder van 2 superlieve poeselita's. Samen met Egbert die daar zit, die je niet ziet. Nou, vorig jaar tijdens was ik eigenlijk met redelijk wat spoed geopereerd. En tijdens de operatie hebben ze uitgebreide endometriose gevonden. Wat een scala aan klachten vanaf mijn 16e eindelijk in perspectief plaatste. Ik denk heel bepalend over wat ik fysiek wel en niet kan. Ik ben heel erg gelimiteerd in mijn energie. Mijn energie is gewoon veel sneller op. En het geeft ook eigenlijk wel altijd een soort onderliggende stress en angst van wat als ik weer... Door pijn kan ik wel handelen, kan ik wel doorheen. Maar als ik echt zo'n best wel heftige aanval krijg... Ja, soms denk ik wel van, oh, kan ik wel op pad? Kan ik wel iets doen? Stel dat ik ergens anders naartoe ben en ik zit... Nou, nu niet met corona, maar ik zit op een terras en ik krijg opeens zo'n aanval. Hoe kom ik dan naar huis? Het zijn toch dingen die... Ja, beperkend zijn. Ja, ik ben allereerst heel blij dat er hier meer aandacht voor komt voor endometriose, want... Endometriose komt voor bij 1 op de 10 mensen met een baarmoeder. Ik vind dat heel veel. Vooral voor het feit dat het gemiddeld, wat is het? Gemiddeld 7 jaar duurt voordat het gediagnosticeerd wordt en meerdere artsen. Voor iets wat bij zoveel vrouwen en mensen met een baarmoeder voorkomt, vind ik eigenlijk niet oké. Dus het feit dat hier aandacht voor komt, denk ik ja. En nou, mijn ervaring met... Ik heb nu hele fijne artsen, maar mijn ervaring met artsen in het verleden is echt heel shit. Maar het feit dat ik hier ook een steentje aan bij kan dragen en het hopelijk voor iemand anders kan voorkomen. Nou, dat lijkt me echt, als ik dat zou kunnen betekenen, dan ja, dat zou ook helemaal fantastisch zijn. Oh, vet opgelucht. Ik had er heel veel zin in, maar ik was ook scared, shitless en ik dacht echt... Nou, gewoon dacht ik echt van, oh, en misschien als we dan nog iets later, dan kan ik misschien wat fitter. Of dan misschien kan ik zo, dan misschien heb ik wel meer energie, of ik weet het niet. Eigenlijk gewoon heel erg die angst van, lukt het me wel? Of is mijn lichaam wel goed genoeg zo? Of weet ik veel wat, hield me heel erg tegen. En nu denk ik, wow, ik stond hier, ik heb gewoon vet lange headstand zitten doen van alles. Omdat ik denk, ja, ik heb het gewoon gedaan. En mijn lichaam is best wel veranderd met endometriose qua energie. Dus A, dacht ik, oh my god, gaat het me lukken om dit te doen? Dus ik heb bijvoorbeeld gisteren ook ingelast als rustdag. En morgen ingelast als rustdag. Dus ik ben heel trots dat het is gelukt. Zeg maar met staan en poseren en foto's maken. En ook dat het is gelukt dat ik ervan kon genieten. Dus niet... Begon mijn lichaam op een gegeven moment een beetje te zien als een soort... Vijand qua vijand van mijn energie, vijand van hoe fijn ik me voelde, omdat ik altijd bang ben voor ik krijg pijn of ik kan dingen niet of lukt niet. En ik kan niet zoveel actief de dingen doen die ik wilde, dus mijn lichaam ziet er ook anders uit en dat vind ik ook moeilijk. Dan heb ik, laten we zeggen, bad body image days. En het feit dat ik dit vandaag heb gedaan is ook een beetje, niet een beetje. Het feit dat ik dit vandaag heb gedaan is een soort acceptatie van hoe mijn lichaam nu is. En dat ik wel dingen kan doen en dat mijn lichaam zoals het er nu is er ook mag zijn. En dat ik er zoals ik nu ben er ook mag zijn. En ook al voldoe ik niet aan de maatstaf van de maatschappij in de zin van... Nou, wat er allemaal van je energie technisch, werk technisch, wat er allemaal niet... Wat er allemaal niet van ons wordt verwacht, dat ik daar niet aan kan voldoen, maakt mij niet minder.
Het is een beetje tweeledig. Aan de ene kant weet ik van, oh, het zit niet in mijn hoofd. Of het is niet dat ik een hele lage pijngrens heb. Of niet tegen pijn kan. Of ik ben niet gewoon te gestrest. Zoals veel artsen hebben gezegd. Van, ontspan maar meer. Of dit zijn de stressklachten die zich fysiek uiten. Dus het is wel fijn om te weten van, oh, ik heb niet iets verkeerds gedaan. Ik ben niet over mijn grenzen heen gegaan. Er is gewoon fysiek iets aan de hand. Tegelijkertijd voelt het wel. Het is ook dubbel, omdat je ook denkt van, oké, als de artsen eerder hebben geluisterd, dan was het waarschijnlijk niet zo erg geweest, want dan hadden ze er eerder wat aan kunnen doen. Dus daar komt ook een stukje frustratie in. Nou, frustratie is misschien zacht uitgedrukt, maar echt wel boosheid en woede en verdriet bij kijken. Nou, ik weet dat vrouwen in de zorg en met name vrouwen van kleur vaak minder serieus genomen worden door artsen. En ik heb iets. Misschien een beetje stom, maar op Last Week Tonight hadden ze daar een segment over gedaan. En uit onderzoek blijkt, en dit is heel erg, en ik wou dat dit niet nodig was. Maar dat als je een man meeneemt naar de dokter die jouw klachten bevestigt, dat er dan eerder naar je geluisterd wordt, wat heel problematisch is. Maar als je echt met je handen in het haar zit, kan dat iets zijn wat helpt. Maar over het algemeen zou ik gewoon echt zeggen, vind een dokter die naar je luistert. Want bij mij is het uiteindelijk. Ik ben van huisarts gewisseld, omdat ik was verhuisd. En eerst dacht ik heel lang van, nee, ik wil niet van huisarts wisselen. Want bij mijn andere huisarts weet ze in ieder geval dat ik fysieke gezondheidsklachten heb. Dus daar zijn ze van op de hoogte. En op een gegeven moment dacht ik, ik kan niet naar mijn huisarts blijven gaan in mijn vorige woonplaats. Want fysiek trek ik dat niet. En eigenlijk gewoon een nieuwe frisse blik op mijn casus. En ook het feit dat ik daar dood en doodziek en spuugend en alles aankwam, dat zal waarschijnlijk ook hebben geholpen. Maar omdat ze mij, ik weet niet of het te maken had met een andere arts of frisse blik, maar daar werd ik wel serieus genomen en daar ben ik geholpen. Na jarenlang dat niet te hebben gehad. Dus zorg ook dat je een arts vindt die jou serieus neemt. Want ik heb me best wel laten afschepen doordat ik dacht, oh, de artsen zullen het wel weten en het zal wel aan mij liggen. En als ik nu het anders had kunnen doen, had ik gezegd, nee, het ligt niet aan mij. Ik wil een arts die naar me luistert, want ik verdien het om gehoord te worden. En ik denk dat alle vrouwen het verdienen om gehoord te worden. Female empowerment betekent voor mij dat je als vrouw, dat je kunt show up in life zonder dat je de hele tijd jezelf ziet door de lens van een ander. En die ander kan zijn, oh, hoe zien mannen mij? Of denken, of hoe zien andere vrouwen mij? En dat je heet het daar soort van bijschaaft. En dan denkt van, oh, wat is er? Wat maakt mij palatable voor anderen? Maar dat je als vrouw gewoon in de wereld kan komen opdagen en dan gewoon helemaal jezelf kan zijn en kan doen wat je wil. En kan zeggen wat je wil zonder dat je benoemd wordt voor, weet ik veel, dramatisch of een bitch of overdreven of I don't know. Al die domme labeltjes die we opplakken, maar dat je gewoon kan zeggen, this is who I am en dit is wat ik te bieden heb. And that's freaking awesome. Dus dat. Dankjewel. You're welcome.